Goedemiddag. De Kredietbank Nederland had heel iets vaker met agressieve klanten te krijgen. De bank helpt mensen met financiële problemen. Na de valse bommelding van Juster in Leeuwen denken ze er naar maatregels te nemen. Telefoongesprekken opnemen zou Big Leaks helpen kunnen. Het zou de opsporing van de bommelder van Juster makkelijker maken. Een medewerker van de Kredietbank meende de beller een systeem te herkennen. Agressie komt heel iets vaker voor. Wat wij wel signaleren is dat mensen ook steeds makkelijker agressief worden. Dus het aantal bedreigingen ook aan de telefoon neemt jaar op jaar wel toe. Maatregels kunnen wijzen de spreekkamers en de publieksbalie iepener te maken. Dan is het personeel vol kwetsbaarder, maar het zou minder agressie oproepen. Tjerkendiakonieën met de 5% van haar kapitaal aan Afrika aan. Die oproep docht dominee Veerman van Wommels. In de Hoorn van Afrika worden miljoenen mensen bedriegen door de hongerdier. De need is heeg, vindt dominee Veerman. Zo heeg dat er meer nodig is als alleen de collectes in de tjerken. De kerk, zeker de diakonieën, die beschikken over geld. En dat geld dat wordt bewaard totdat we het nodig hebben. En dat wordt allemaal met alle oprechtheid wordt dat gedaan. De naasten die nu hulp nodig hebben, dat zijn de mensen in Afrika. Nevens dominee Veerman binnen de diakonieën in Nederland die tonnen aan kapitaal ha. Veerman zal haar brief komende ties die aanbieden onder de landelijk voorzitter van de protestantse tjerken in Utrecht. Want nota hadden nog geen diakonieën reageerd. Nijbesteen hebben verjocht op de uitstaande vakantiedagen van een verstoorn familielid. Dat had de kantonrechter op het Jereveen bepaald, nadat de widowvrouw van een Friese bouwvakker de vakantiedagen bij de werkjouwer opeeske. De werkjouwer woe deze dagen net uitbetalen. René de Vries van FNV Bouw vertelt op Hokkegroen de rechter die uitspraak die. Op grond dat vakantiedagen gewoon onderdeel zijn van het loon. En dat betekent dat als het contract beëindigd wordt, en dat maakt dan niet uit op welke manier, dat het ook uitbetaald moet worden wat er nog resteert. En dat is dus loon, vakantiegeld, maar ook vakantiedagen. Kan deze uitspraak ook dienen als voorbeeld voor andere zaken? Het geeft een bepaalde jurisprudentie, noemen we dat. Dus mensen kunnen zich hier gewoon op beroepen, op deze uitspraak. Natuurmonumenten begint deze mannen met het herstellen van de daamwan in de Vochtelerveen. De natuur daar liep het hem goed te herstellen van de brand op Tweede Peeskedij. De kraanvogels die er jedder zitten en troch de brand opschrikt wienen binnen weerom en ha ik al weer bret, al had dat niet opsmieten. De daamwan die nou hersteld worden, moeten ervoor zorgen dat het veen net uitdroegt. Een nieuwe zinslag van middenvelder Geert Arend Roda van Sportclub Jereveen. Hij moet opereerd worden aan de lietse teen van zijn linkervoet, die hij een paar weken lien brutsen had op een training. Hij is nu zeker 3 maanden uitschakelen, wilst jeder tocht waard dat het herstel 6 weken door zou. Keertser Matten van der Leest besluit nooit of hij verder wil met Herman Sprik en Volkert van der Wij van der Leest, waar het waans die op de PC een concerten terugzien maten. Nevens van der Leest hij prima trokkeert zijn kin, maar zijn maten keersen voor vervanger Jan-Dirk de Groot. Juste Joen had het betoer hoe de situatie praat. Dat had net meer opleveren als wat meer begrip voor mekaar. Van der Leest keert snel net in wiet massem om een signaal te gaan. Of hij daarna wel weer in het betoer waarom komt is onduidelijk. De coach van het trijental, Cor Sittema, had toen al besloten dat hij net verder wil als coach, omdat hij hem net fine kin in de beslissing van Sprik en van der Wij. Een toertocht voor oldtimer vrachtwijn die van de Moon Hazoen. Een groep van 50 historische vrachtwijnen samelen op het terrein van Spaans en beton. Het gaat om een Duits initiatief. Alle simmers reizigen de deelnemers langs verschillende landen in Europa en deze keer gaan ze Nederland keersen. Volgende week is de tocht uiteindelijk in Eindhoven. En tussenstop in Haan zet het zelfskip vanmiddag aan naar Roden. Tak een weekend sluit de ferienvaart aan in het Duitse Wilhelmshaven. De Glorie gaat er dan zo'n 100 kilometer op zitten. Het was dan te eindbesluit. Het bleef te joen lang warm. De temperatuur zakte uiteindelijk naar zo'n 12 graden en het bleef droeg. Morgen kans op buien, maar ik zinneskien. Dus stiet maar een beetje wien. Het wordt 20 of 21 graden. En ons saf hier het nijs in het kwad. Aan zo'n 6 uur ben we er weer met meer en hoe nijs graag ontaan.